Nou, goedenavond. Een deel van wat ik ga vertellen, zeker het begin, zal misschien nog een beetje overlap hebben met Reintjan. Maar ik zal daarna wat meer de kant van voeding opgaan. Daar ligt eigenlijk mijn interesse. Voordat ik begin wil ik eigenlijk aan jullie een vraag stellen. Wie van jullie heeft wel eens geprobeerd gedrag te veranderen? Bijvoorbeeld wat gezonder eten, meer sporten, op tijd naar bed. Misschien voor studenten onder jullie je huiswerk maken, je stof bijhouden. Bijna iedereen, als ik dat zo zag. Ik moet het zelf ook toegeven hoor. En wie van jullie, die net een handen opstak, lukt het nog steeds om dat vol te houden volgens het plan waarmee je aanvankelijk was begonnen? Een enkeling. Ik ben heel nieuwsgierig naar wat jullie dan doen om dat vol te houden. Want er zijn inderdaad mensen die het wel lukt. Maar helaas een groot deel ook niet. Bijna de helft van mensen die begint aan een poging om gedrag te veranderen is na een maand alweer afgehaakt. Dat is een groot aantal. En om dan uit te leggen van waarom is het nou zo moeilijk, wat gaat er nou mis, relateert ook een beetje aan het verhaal van Reintjan van zojuist. We hebben wel goede voornemens. Hè? Bijvoorbeeld ik ga gezond leven, ik ga gezond eten, ik ga minder suiker eten. Maar dan ben je op een feestje en het is er gezellig en er wordt een taartje aangeboden of wat anders lekkers. En dan denk je bij jezelf, ach, maar een keertje zondigen kan toch echt geen kwaad. Of 's ochtends vroeg dat je denkt van vanavond, ik ben nog moe, vanavond moet ik toch echt een keer op tijd naar bed. Maar dan ben je toch weer Netflix aan het kijken, een serie. En dan denk je, ach, die ene aflevering, dat kan toch ook nog wel. En dat zijn eigenlijk ook dus de twee systemen die bepalen of we gedrag wel of niet vertonen. In mijn onderzoek hou ik me bezig met twee vragen. Aan de ene kant, waarom is gedrag veranderen nou zo moeilijk? Dat heeft te maken met dit verhaal. En aan de andere kant, zijn er nog manieren om mensen te ondersteunen om wel succesvol hun gedrag te veranderen? Dus ik wil ook weten, waarom lukt het sommige mensen wel en kan het ook makkelijker, dat gedrag veranderen? Ons gedrag is het resultaat van twee systemen. In het vorige plaatje zagen we hebben wel goede plannen, maar we komen allerlei verleidingen tegen. Er zijn allerlei verlangens. En of op dat moment die zelfbeheersing wordt opgebracht, hangt van twee systemen af. Aan de ene kant is er een traag systeem, hier aangeduid met een schildpad. Dat wordt ook wel het reflectieve systeem genoemd. En dat is het systeem wat ervoor zorgt dat we afwegingen kunnen maken. Dat we kunnen nadenken over wat de consequenties zijn van ons gedrag in de toekomst. En dat als we een nieuwe beslissing maken, wat dat dan voor gevolgen heeft. Het is het systeem wat ervoor zorgt dat we onze emoties kunnen sturen. Dat we ervoor kunnen zorgen dat we aandacht bij een bepaald onderwerp houden. En dat we onze impulsen in bedwang kunnen houden. Maar dit is een traag systeem. Dat kost energie, dat kost aandacht. En daar hebben we maar een beperkte hoeveelheid van. Dat kunnen we niet continu opbrengen om allerlei redenen. Er staat tegenover een snel systeem. Hier in dit plaatje aangeduid met de haas. Er wordt ook wel het impulsieve systeem genoemd. En dat impulsieve systeem dat zorgt ervoor dat we heel associatief reageren op allerlei prikkels in onze omgeving. We denken niet altijd na over keuzes die we maken. We maken ze intuïtief omdat we het altijd op die manier doen. Of we gebruiken bepaalde vuistregels, zoals Reintjan in zijn voorbeeld gaf. Wat anderen doen, dat doen wij ook. We gaan niet verder kijken, we volgen gewoon de meute als we onze keuzes maken. Dit systeem is ook heel handig dat we dat hebben. We denken er vaak negatief over het feit dat we niet altijd rationeel en verstandig handelen. Maar als je bedenkt hoeveel beslissingen en hoeveel keuzes je op een dag maakt, dan is het heel fijn dat we ook een groot deel volgens dit systeem kunnen doen. Want als we al onze keuzes serieus even zouden moeten overwegen, bij stil zouden moeten staan of we dat nou wel of niet willen, ja, dat staat het normaal dagelijks functioneren enorm in de weg. Maar als we gaan denken aan gedragsverandering, is het wel belangrijk om dat begrip te hebben. Om te begrijpen dat we niet alleen maar verstandige wezens zijn die goede intenties hebben, die kennis hebben over onderwerpen en dat gedrag stuurt. Maar dat we eigenlijk in de weg worden gezeten door onze natuur. En we hebben graag het idee dat we zelf controle hebben over gedrag, dat we zelf bepalen wat we doen. Maar het grootste gedeelte van ons gedrag komt eigenlijk meer voort uit een soort van automatische piloot. Er zijn allerlei verlangens, allerlei situaties gedurende de dag die bepalen dat we op die automatische piloot reageren. En dan kom ik ook meteen tot voeding, want voeding is daar een heel prototypisch voorbeeld van.
We maken dagelijks zo'n 200 keuzes over voeding. Dat is een onderzoek wat dat suggereert. Misschien is die 200 wat veel, maar elke dag maken we enorm veel keuzes als het gaat om onze voeding. En het grootste deel daarvan doen we automatisch. Doen we gewoon in reactie op verleidingen, op prikkels in de omgeving. En als we dan gaan kijken naar voeding, dan zien we ook wel dat die voedselomgeving de afgelopen decennia enorm is veranderd. Dus juist als het gaat om voeding worden we aan enorm veel verleidingen blootgesteld op dagelijkse basis. Een paar voorbeelden uit mijn persoonlijke omgeving. Ik woon in Rijen, dat is een dorp in Brabant. Dat is een klein dorp, heeft maar 16.000 inwoners. Maar voor zo'n klein dorp hebben we toch al 9 lunchrooms, eetcafés en restaurants. Plaatsen waar je dus gewoon uit eten kunt gaan. We hebben 4 Chinese restaurants waar je ook kunt afhalen. Er zijn 6 plaatsen waar je pizza kunt krijgen en shawarma. Dat is bij ons in het dorp vaak gecombineerd. Er zijn ook nog 5 snackbars waar je gewoon heen kunt als je een patatje wil eten. Dus het zijn bijna 25 locaties om gewoon een maaltijd te gaan nuttigen. Of ervoor te zorgen dat je daar een maaltijd kunt halen. Heb ik nog niet eens over alle thuisbezorgde opties. Dus we gaan kijken waar je het dan allemaal kunt kopen. Dan hebben we 4 grote supermarkten in dat kleine dorp. We hebben 2 kleinere supermarkten. Er zijn ook 2 bakkerijen, een slager. En dan zijn we er nog niet, want dan hebben we ook nog een boekwinkel waar snoep wordt verkocht. We hebben een apotheek, een plek die je eigenlijk zou associëren met gezondheid. Ook daar wordt snoep verkocht. De drogist, ongeveer een aantal vierkante meter van een kleine drogist, die wordt bezet door een heel rek met waar je allerlei snoep kunt scheppen. We hebben ook nog een tuincentrum, niet heel erg groot, maar er is wel snoep te koop. En we hebben ook nog een lokale bouwmarkt, dat is deze foto. Het is geen enorm schap snoep, dat valt dan nog mee. Maar toch bijzonder dat je op zo'n plek die helemaal niet met eten geassocieerd is, toch ook weer verleid wordt om iets te nemen. Dan hebben we het alleen nog maar gehad over het aantal plaatsen waar je iets kunt kopen. Interessant is natuurlijk ook om te kijken, wat gebeurt er dan daarbinnen? Wat gebeurt er in die bouwmarkt? Wat gebeurt er in al die settings? Dit is een foto van mijn zoontje in de bioscoop. Als wij naar de bioscoop gaan, dan koop je een kaartje en vervolgens loop je naar de zaal waar de film wordt vertoond. Maar je bent verplicht om door een soort sluis te lopen. En in die sluis is er alleen maar snoep en allerlei verleidingen en popcorn. En je moet dus daar langs om bij de zaal te komen. Dan hier heb je bijvoorbeeld dan alleen al het M&M-vak in die sluis met 12 verschillende kleuren M&M's. Waar je dan je eigen mix in kunt samenstellen. Maar dit is ook in onze supermarkt. Diezelfde keuzestress die ervaar ik als ik hagelslag moet kiezen. 56 soorten in de supermarkt. Ik heb ze geteld. Ik heb ze 2 keer geteld. Ik dacht, zoveel kan het niet zijn, maar toch wel. En dan zou je nog kunnen zeggen dat we eigenlijk geluk hebben, ik in ieder geval als ouder, dat ik alleen maar de onderste helft van die schappen hoef te bekijken. Dus zoals hier. Omdat daar dan toevallig net de karakters op geadverteerd worden die bij mijn kinderen tot de verbeelding spreken, die heel strategisch op de ooghoogte van mijn kinderen zijn geplaatst. Dus we komen overal verleidingen tegen, zeker als het gaat om voedsel. Overal zijn die prikkels die juist die automatische piloot bedienen, om het zo maar te zeggen. En welke kans hebben we dan eigenlijk nog als gedragsveranderaars, als communicatiespecialisten? Wat kunnen we nog betekenen als we gezond gedrag willen promoten? Nou, ik denk dat we niet helemaal verloren zijn, dat er nog steeds mogelijkheden zijn. En ik wil eigenlijk kort met jullie 3 richtingen laten zien van het onderzoek waar wij in Wageningen mee bezig zijn. Om gezond gedrag te stimuleren, zelfs wanneer je verleid wordt om het ongezonde te doen. De eerste is, zet die automatische piloot juist in. Dat relateert ook aan nudging. Zoek naar manieren om toch om te gaan met verleiding. Heeft meer te maken met hoe navigeren we omgeving. En tot slot wil ik ingaan op verleiding als vaccin. Dus hoe kunnen we verleidingen juist gebruiken om ook die zelfbeheersing te verbeteren? Nou, die automatische piloot, ik zei het net al even, we zien heel vaak impulsiviteit of automatisch gedrag als iets negatiefs. En we willen graag het gevoel hebben dat zelfbeheersing, daar hebben we een hele positieve blik bij, dat is een deugd. Maar als we weten dat zo'n groot deel van ons gedrag automatisch is,
Misschien moeten we dan proberen daar beter bij aan te sluiten. Dus als dat impulsieve systeem, het paard zo, zoals je zou kunnen zeggen, als het paard op hol slaat, zorg dan in ieder geval dat het de goede kant op rent. En dat is wat wordt bedoeld met nudging. Nudging zijn kleine aanpassingen in de keuzecontext die ervan uitgaan dat ons gedrag automatisch is. En dat juist het automatisme gebruikt. Je benut het of je corrigeert het om daarmee gedrag in de gewenste richting te sturen. Maar zonder dat je ongewenst gedrag verbiedt of veel moeilijker maakt. De sticker van de vlieg, dit is een beetje het klassieke voorbeeld als we het hebben over nudging. Dit is een voorbeeldje van wat eigenlijk in eerste instantie op Schiphol werd uitgetest. In plaats van te zeggen van richt alsjeblieft de straal in de pot, plakten ze een stickertje met het idee van dat stuurt dan de aandacht en daar gaan mannen op mikken. Dat is alleen bij de mannentoilet. Dus je zegt niet van het is niet heel sturend, dus je gaat niet vertellen wat wel of niet mag. Je verbiedt niks, maar je gebruikt juist die kennis over de menselijke natuur om gedrag een gunstige kant op te sturen. Nou, hoe kan je dat nou bijvoorbeeld gebruiken in de voedingscontext? Ik zal even laten zien. Weet u wat? U ziet hier 5 opties op een rij. Welke optie zou het meest gekozen worden? Wie zegt er extra small? Doe het even met vingers. Wie zegt er small is hier de? Wie zegt er de middelste medium? Wie zegt er hier wordt large vaak gekozen? En wie zegt extra large? Vanwege het nieuw. Ja, interessant. Dat klopt. De middelste optie die wordt vaak gekozen. En waarom wordt deze nieuw toegevoegd? Heeft iemand daar een idee van? Precies, om daarmee de middelste te laten opschuiven. De middelste wordt dan groter en dan wordt zo'n extra large optie toegevoegd, zodat uiteindelijk er meer verkocht wordt. Niet per se van deze optie, maar van die andere opties die dan in één keer kleiner lijken. Nou, dat is een bekend gegeven, dat heet het center stage effect. Wat in het midden wordt geplaatst, fysiek, dat vinden we het meest aantrekkelijk. Dat heeft ook weer te maken met het kuddegedrag. We hebben het idee dat wat in het midden geplaatst is, dat daar strategisch geplaatst is, omdat dat de meest favoriete optie is. Bovendien hebben we ook een neiging om juist extreme te willen vermijden. En kiezen we ook nog iets voor wat de term medium draagt. Dat vinden we dan ook nog wat prettiger aanvoelen. Dus in een experiment, een kleine studie die we deden, keken we eigenlijk van, kan je nou dit soort kennis gebruiken om een gezondere keuze meer waarschijnlijk te maken. Dus wat we daarin deden was, we hadden een controlegroep waar zo de opties werden gepresenteerd, heel gebruikelijk, small, medium, large. En in de alternatieve optie zetten we de kleinere in het midden. Want wat fysiek in het midden staat, is de meest favoriete optie. En zo'n kleine aanpassing leidde ertoe dat een significant aantal meer mensen koos voor die gezondere optie. 59% koos hier voor de kleinere optie. Een ander voorbeeldje uit ons eigen onderzoekswerk. We zijn in wezen lui. Dat refereer ik even aan wat Rijntjan net ook zei. We zijn nogal kortzichtig en zelfzuchtig. We willen liever niet te veel moeite doen. Dat geldt ook met eten. Op het moment dat eten net iets verder weg staat, eten we er minder van. En dat hebben we onderzocht met experimenten, waarbij eigenlijk hadden we deelnemers die kwamen in het lab en die dachten dat ze voor een hele andere studie kwamen. We zeiden, ga hier even rustig zitten, wacht even tot het onderzoek gaat beginnen. Er lagen wat tijdschriften en er stond ook wat chocola. En eigenlijk was daar het experiment niet waar zij op dachten te wachten. Hebben we naderhand wel netjes verteld, hoor. Op het moment dat zij zaten te wachten, was het snoep stond of dichtbij ze of op een armlengte afstand. Ze hoefden alleen maar een arm uit te strekken. Wanneer ze een arm moesten uitstrekken, daalde het aantal eters al met 40%. Dus het was een verschil van 50 centimeter, minimaal, zou je zeggen. Overigens, als wij het verder wegzetten, dan werkt het niet meer. Dus als we het op een paar meter afstand zetten, dan zien we niet dat effect. Want wat gebeurt er dan? Waar die armlengte nog steeds in die automatische piloot opereert, nog ervan uitgaan dat mensen min of meer zonder na te denken keuze maken. Op het moment dat je het een paar meter verder wegzet, gaan mensen nadenken. Dan denken ze, heb ik eigenlijk zin in chocola. Dus die staan op, die lopen er naartoe. Die hebben een hele bewuste keuze gemaakt om op te staan en naartoe te lopen.
En die denken vervolgens, nou, ik heb nou toch die moeite al gedaan, dan neem ik ook maar meteen even extra veel. Dus het zit ook echt in die subtiele aanpassingen. Ander voorbeeldje, kinderen, in ieder geval die van mij en de meesten, die houden niet zo heel erg van groenten. Maar we weten van onderzoek naar ongezond eetgedrag juist, dat wanneer mensen een grotere portie geserveerd worden, dat ze ook meer eten. We kijken gewoon simpelweg naar hoeveel hebben we op ons bord liggen om te bepalen hoeveel we gaan eten. Nou, die kennis kan je ook gebruiken om gezond gedrag te bewerkstelligen. Dat is wat we in dit experiment probeerden te doen. Ze gaven kinderen groenten, een grotere portie. En we keken van wat eten ze daar dan van als we vergelijken met als we ze een kleinere portie geven. En dan zien we dat de inname met 58% verhoogd kon worden door een kleine aanpassing. En we hoefden niet eens meer weg te gooien. Want het is natuurlijk wel belangrijk dat op het moment dat we ze meer serveren, maar we moeten ook meer, het leidt tot meer voedselverspilling, dan hebben we natuurlijk een ander probleem. Dus er zijn een paar voorbeelden van hoe je vanuit de gedachte over hoe de mens in elkaar zit, toch kunt proberen gezond gedrag te bewerkstelligen, zelf door gebruik te maken van die omgeving. Dan de tweede richting. Ik heb nu de eerste, dat gaat over die automatische piloot. De tweede ging meer over hoe gaan mensen nou eigenlijk om met verleidingen. Meer dan de helft van de volwassen Nederlanders die heeft overgewicht. En er wordt dus ook vaak gezegd, van, nou dat is misschien niet eens zo gek. Als we zien dat alle die verleidelijke voedselomgeving, als je constant in verleiding wordt gebracht en we kunnen maar beperkt zelfbeheersing opbrengen, ja, dan gaan we vanzelf wel voor de bel. Maar tegelijkertijd zijn er ook een heleboel mensen die zich dus prima staande weten te houden. Die het wel lukt om gedrag te veranderen, die het wel lukt om voedselverleidingen te weerstaan. Dus in ons onderzoek zijn we ook geïnteresseerd in wat doen nou die mensen die er juist goed in zijn. Waarom kunnen sommige mensen wel prima navigeren door een verleidelijke voedselomgeving? En uit ons onderzoek kwam dat een aantal, dat degenen die daar goed in zijn, dus die wel gezond eten, ondanks al die verleidingen, die gebruiken slimme strategieën. We noemen dat dan zelfregulatiestrategieën. Het zijn eigenlijk een beetje trucjes die mensen zelf toepassen om zich aan hun goede voornemens te houden. Nou, dat kan zich bijvoorbeeld richten op de verleidelijke omgeving zelf. En er zijn dan hele specifieke strategieën. Mensen vermijden verleiding of controleren verleiding. Strategieën die daarbij horen, of trucjes die daarbij horen, is bijvoorbeeld het vermijden van het gangpad met suikerwaren of met chips in de supermarkt. Of het juist op het moment dat je chips gaat eten, dat je dan een handje eruit uit de zak haalt en dat je meteen weer opbergt en uit het zicht legt. Dus je creëert eigenlijk een omgeving waar er wel verleidingen zijn, maar waarbij je niet permanent wordt blootgesteld aan die verleidingen. We zagen ook strategieën die niet per se ingingen op de verleiding wel zelf, maar wel ervoor zorgden dat die verleidingen minder impact op ze hadden. Dus doordat ze afleiding gingen zoeken. Bijvoorbeeld op het moment dat je ergens dat je zin hebt in iets lekkers, dat je even een rondje gaat lopen of even iets anders gaat doen. Of juist het onderdrukken. Deze twee categorieën die hebben echt te maken met verleiding. Maar wat we ook zagen was dat juist dat stilstaan bij je doelen, stilstaan bij je goede voornemens ook hielp. Door zelf duidelijke regels te stellen. Bijvoorbeeld kinderen die in deze studies waren ook kinderen die zeiden van nou, ik mag van mezelf maar 1 snoepje per dag. Of 3 snoepjes, maar een heel duidelijk aantal. Die konden zich daar ook beter aan houden dan wanneer ze die regels niet hadden. Of door juist op het moment dat je in de verleiding komt, met jezelf af te spreken van ik neem 1 minuut de tijd om na te denken of ik nou wel of niet wil toegeven aan die verleiding. Dat zijn eigenlijk allemaal trucjes, een hele range aan trucjes, die bijdragen aan een gezond eetpatroon. Want degenen die ze vaker gebruiken, die eten gezonder. We zien ook dat degenen die ze vaker gebruiken, gezonder gewicht hebben. En belangrijker, denk ik, dat we ook zien dat die strategieën juist nuttig zijn in zo'n verleidelijke voedselomgeving. Dat is een studie die we deden onder jongeren uit verschillende landen. En de jongeren die gaven aan of ze wel of niet thuis en op school makkelijk toegang hadden tot allerlei tussendoortjes. En frisdranken, gesuikerde dranken. Nou, wat je eigenlijk in deze grafiek ziet, is aan de ene kant dat als er veel verleidingen zijn, dat eigenlijk altijd negatiever is dan wanneer er weinig verleiding is. En logisch, je ziet hier dat die lijnen gaan naar boven. Hier is het eetgedrag, aantal snacks en ongezonde dranken per dag. Een verleidelijke omgeving zet aan tot eten.
Maar wat we ook zagen was juist diegenen die daar veel gebruik maakten van strategieën er minder vatbaar voor waren. Dus die trucjes die beschermen op een bepaalde wijze toch tegen het feit dat er allerlei verleidingen zijn. En dat relateert dan vervolgens aan de volgende vraag. Want als dan die trucjes kunnen helpen, hoe kunnen we mensen dan leren die strategieën te gebruiken? Als ze blijkbaar toch mensen zelf nog wel in staat zijn om een weg te vinden in een verleidelijke omgeving, hoe kunnen we ze dan dat aanleren en wanneer moet je daarmee beginnen? En dat is eigenlijk wat we in een derde richting nu verder in kaart proberen te brengen. Een richting waarin we eigenlijk gaan kijken van hoe belangrijk is nou de blootstelling of de verleiding zelf in het aanleren van die zelfregulatie, in het aanleren van die strategieën. En aan de ene kant zou je kunnen zeggen, nou, misschien moeten alle verleidingen wel de wereld uit. Op het moment dat we niet in de verleiding worden gebracht op een feestje met een taartje of op enig ander moment bij de kassas in de supermarkt, dan ervaren we niet dat conflict en hebben we ook geen zelfregulatie nodig. Misschien is dat de makkelijkste oplossing. Maar je zou tegelijkertijd kunnen zeggen, op het moment dat je die verleiding niet hebt, leer je het ook niet meer. En heb je dus die verleiding nodig om zelfregulatie aan te leren. Dus wat we onderzoeken in een aantal studies is eigenlijk kijken van hoe kunnen we mensen blootstellen aan verleidingen, zodat ze niet meteen voor de bel gaan, maar er wel wat van kunnen leren. Een voorbeeld hoe we dat doen is bijvoorbeeld op basisscholen. Daar laten we kinderen sommen maken met hun snoepjes. We geven ze een bepaald aantal snoepjes, daar moeten ze de hele week mee doen, daar moeten ze de hele week een sommen mee maken. We gaan ze niet zeggen van je mag deze snoepjes niet eten, want we weten dat als je tegen kinderen zegt van nou, hier zijn hele lekkere snoepjes, eet ze niet, dat is precies wat er gaat gebeuren. Dus we laten eigenlijk die sommen zo maken dat ze de snoepjes niet mogen opeten omdat ze anders hun rekenwerk niet kunnen doen. Of we hebben bijvoorbeeld een snoeppot in de klas met een deksel erop op het bureau van de leraar. En omdat het daar staat met de deksel erop, snappen kinderen wel van nou, volgens mij is het niet de bedoeling dat ik daar aan zit. En wat we dan zien is dat op het moment dat ze op die manier worden blootgesteld aan verleiding, dus gedoseerd, enigszins beschermd, dat ze op een later moment beter in staat zijn om zelfbeheersing op te brengen. Wanneer we ze snoep aanbieden en zeggen van nou, nu mag je er wel van eten. Dan weten ze zich beter in te houden. Dus mensen reageren automatisch op prikkels in de omgeving. Maar dat kun je ook ten gunste van gezondheid en van gezonde voeding inzetten. We weten wel dat mensen ongezonde eten in een verleidelijke omgeving. Maar ze zijn niet compleet verloren. Mensen kunnen slimme strategieën gebruiken die ze toch beschermen tegen verleiding. En als we die verleiding maar op een beschermde en gecontroleerde manier kunnen aanbieden, kan dat juist zinvol zijn om die strategieën aan te leren. Naar aanleiding van de advertentie in de Volkskrant, ik weet niet of iemand hem gezien heeft van jullie, zaterdag, werd de stelling ook geponeerd, als je doorlinkte naar de website, mensen moeten beschermd worden tegen voedselverleidingen. En 74% van de mensen die daar antwoord op gaf, was daarmee eens. Er is op te veel locaties en te veel tijden ongezond voedsel aanwezig. En deels is dat dus ook waar. Die verleidingen die zijn slecht, maar het is dus niet het complete verhaal. Er zijn echt nog wel mogelijkheden waardoor we toch gezond kunnen eten in die verleidelijke omgeving. Er is dus niet altijd zelfbeheersing nodig om met verleidingen om te gaan. En blootstelling aan verleiding is ook niet altijd slecht. En hopelijk biedt dat nog mogelijkheden voor nieuwe interventies in de toekomst. Dank jullie wel.